Idlick, big role player today, in 13th. Svardstrom picked up a lot of bonus sprints, and she ends up in 14th. This is top 20 on the day. Megan Armitage for 15th. Caroline Williams for 16th. Lizzie Duncombe finds the top 20 with the 17th. Paige Bolt for 18th. So that puts another 2024 rider up there. It's Marlene Bjared in 19th, and then Barbara Frisch, who also was incredibly active in our bonus sprints, finds the top 20. Let's move to page 3 now, and we find Carly Johan in 21st, Elisa Haag in 22nd, Lisa Hermansson in 23rd, Bexy Dew for 24th, Steph Clutterbuck in 25th, Kristen Kolchinski finds the top 30 in 26th, Cecilia June for 27th, Jessica Edvist in 28th, Angela Roberts, and then Ariel Verhaeren ends up picking the final point up. So, Hannah, let's go back and take a look at a replay of that very exciting finale. Well, it certainly was, wasn't it? And it was Isle of Man's Becky Story who opened things up early. And you can just see the rider. It was Kolchinski there on the front coming through. And it was that neck and neck between Ionian there. Heino as well were involved. Also, Vision E-Racing were involved as well. And this is where the sprint really started to open up. We saw Beth McIver coming round the left-hand side. And she really did just get it at the line with that lightweight, the feather power-up. And it was almost too close to call, actually, on the line. It really was a photo finish. And just see the front head of that sprint. So let's go and take a look at those overall team points and see how things are standing. This is going to be exciting. Wow. Well, you were right, Hannah. This one was absolutely one of the best days of racing that we've seen for the women out here. And Movistar picks up 147 points. And, you look at those bonus sprints, that was the difference. Heino ends up in second today. Aonian for third. Swedish Swifters in fourth. Cryo RDT in fifth. But look at the dramatic drop-off in points there from Movistar down to fifth place, which is 75. So they doubled the points of the teams outside of the top four, basically. That's incredible, with Cryo RDT in fifth, Canyon Esports and tied for fifth today. It's 2024 in seventh. Sarah's the Pros Closet in eighth. Insured, presented by Pedal Power in ninth. And then Beast Mode, presented by Rose. They'll round out our top 10. As you can see, we've got a couple of teams stacking up on the same points out there for ties at fifth and ninth. Let's take a look at the next page here in our top 13 teams, as I Race Like a Girl ends up in 11th, Vision E-Racing in 12th, and then ATP Racing Venom rounds out our top 13 on the Champs-Elysées. So, Hannah, that was a great course. I don't know if I'd say it was a pure sprinter's course like you see in the Tour de France, but it was a little bit of a rugged ride to get there, to tell you the truth, all those bonus sprints today. It certainly was. I mean, of course it came down to a sprint, but that doesn't mean that some of our most powerful sprinters were involved in the race. I mean, that was tough out there today with the amount of intermediate sprints we had and the pace that the race started at. I mean, we were over 50 kilometers per hour from the get-go. So it just shows how difficult it was, and just seeing some of the names that weren't involved. We were only a few kilometers into the race, and there's a few big names shelled out the back. So it was a hard one out there tonight, but I think very well played. I think Movistar E-Team came into this with a solid game plan, and this type of course, they won, so it suits them down to the ground. But these flatter courses suit them a lot better than the hillier ones. And Beth McIver, Steph Clutterbuck, Becky's Story there. Incredible that they were able to make those repeated efforts over and over again. And then to pull it off again in the finale as well. Yeah, absolutely. The racers make the race, Hannah. That's one thing that's for sure. All they need is just a little bit to work with. And that 1.2 kilometer section, that the sprint that they had out there today, that certainly did damage, especially in the first couple of laps. Then we sort of settled into a rhythm out there.
And ultimately, the fast riders did get a crack at it. But wow, it was quite a journey through 42K to get there. And again, that really does speak to how aggressive the racing is out here in the ZRL across the board, whether you're looking at Premier League or our community racing that's going on around the globe out here today. It never disappoints, that's for sure. And I love the fact that there's never been a race that doesn't find a worthy winner out here. So let's go ahead and take a look at the series points now and how things have sorted out after a dramatic day of racing in Paris, France. And Hino holds on as they are sitting on 91 points now. So they've got a 3-point advantage, moving a little further away from Team Swedish Zwifters here, although this is far from done and dusted with 2 races coming up. Next week's team time trial on Mag 8 and then Surrey Hills for week 8. Canyon Esports is going to be in third and alone in third now as they're sitting on 79 total points, 78 for 2024. So they moved up a little bit today as unfortunately for I Race Like a Girl, they didn't have the race that they came to Paris for and will slide down just a little bit though to 5th place right now on our series points for the women. In 6th is Movistar. So you can see even that win today doesn't move them up the table as much as you would think, as they're in 6th. Aeonian Race Team for 7th, Cryo RDT in 8th, Saris the Pros Closet in 9th, and Beast Mode, presented by Rose, remains in our top 10 after 6 of 8 weeks of racing. Let's take a look at page 2, and it is Insured, presented by Pedal Power. They're in 11th, ATP Racing Venom for 12th, TFC in 13th, Turbo holding on with the 14th right now, Vision E-Racing in 15th, and then KRT, KISS Racing Team, rounds out our top 16. All right, so Hannah, we're going to say thanks a lot. I know we'll see you a little bit later after the men's race, but now it's time to bring back Rasan Bahati. Rasan, I know you watched the women's race with us. What was your take? What's Rasan's replay for today? Well, I have to say, the race started off extremely fast, right? But then I've only been watching these races for about 3 weeks, and it really told me something about Beth McIver. Started off really fast, and it slowed up just enough for her to... She was really paying attention, and she caught them off guard in the first sprint. I think everyone kind of settled in and said, all right, look, everyone's still here. We don't have to go as fast. And she said, you know what? I'm going to go even faster. Welkom in de 6e wedstrijd van de Premier League. Vandaag zitten we in Parijs op de Champs-Elysées, waar we 6 ronden gaan afleggen. Onderweg is er altijd een sprint waar je punten kan verdienen. En dan aan de eindfinish heb je de meeste punten. Winnaar neemt 50 punten, dus het wordt een beetje kiezen of je meedoet onderweg en daar je pijlen verschiet of dat je je opspaart voor de laatste. En daar het meeste punten probeert samen te halen. We hebben natuurlijk wel 5 renners, dus we kunnen het een beetje verdelen ook. Er zal wel gecommuniceerd worden onderling. Vandaag hebben we aan de start Gianni Koolman, Stefan van Aalst, Matthias de Roze, Michael Apers en Mathieu de Kok. Daar kunnen we zeker mee weg. Momenteel in de Premier is het een beetje ups en downs voor onze ploeg. Zo werden we vorige week nog mooi 4e. Maar Stefan die kende jammer genoeg pech, want op 1,5 kilometer van de finish had hij een drop-out en die kreeg het niet meer in gang. Dus die is niet over de finish gekomen. En ondanks we alles hebben doorgestuurd van de dual recording en alle benodigde dingen, hebben ze hem toch uit de uitslag geschrapt, waardoor dat hij ook zijn punten verloor. Was onderweg onder andere een keer eerst op Libby Hill en dergelijke. Dus zijn we van de 4e plek opgeschoven naar de 7e plek in de uitslag. En daardoor zijn we dan ook in de stand niet echt dichter gekomen. Gaat ze in de uitzending wel zien, want ze gaan de standen en zo er wel bij halen. Maar kom, ondanks alle ups en downs die we ondertussen al gekend hebben, denk maar aan de allereerste wedstrijd, waar we toch wel veel tegenslag hadden in de ploegentijdrit. De tweede wedstrijd, waar dat we dan eigenlijk een goed resultaat neerzetten en Zwift problemen had. Dus heel die uitslag hebben ze toen geschrapt.
En dan nu weer vorige week, waar ze Stefan uit de uitslag hebben gehaald, staan we toch nog altijd heel mooi mee voorin. Van de 21 ploegen op de hoogste divisie. Dus echt klagen kunnen we niet. Maar het kan natuurlijk wel beter. Laat ons zeggen dat dit allemaal een beetje leergeld is en dat we dat meenemen naar de winter. We gaan er stilaan aan beginnen. We zijn vertrokken. Direct in de rode cijfers. Ik heb zelf daar straks ook deze wedstrijd gereden. En ik moet zeggen, je moet ze niet onderschatten. Die zijn van de vlakste omlopen die er zijn. Maar ik had mijn hoogste normalized power die ik al gehaald had in deze WTRL-series. Want het valt letterlijk nooit niet stil. En je moet continu ook mee sprinten. Dus zeker niet te onderschatten. We zijn vertrokken aan de overkant van de finish. Dus we gaan eerst nog een lusje maken. Ik ga het geluid van de kasseien een beetje minder zetten. Dat die ons niet irriteren. U ziet het op de minimap. Ah, ik zie hier ook de uitslagen en dergelijke. U ziet, we staan wel nog altijd mooi derde. En als je dan rekent dat we al 3 wedstrijden toch wel wat tegenslag gehad hebben, mogen we alsnog niet klagen. Want die 14 punten die je ziet in round 5, dat waren eigenlijk 17 punten. Op zich schoten we daar niet zo heel veel meer mee op. Dus ik denk dat we echt wel als newbies er heel goed voor staan. En dat we toch wel fier mogen zijn op wat dat onze jongens tot nu toe al presteren. Maar we zouden BZR Sport Solid niet zijn als we toch gaan proberen van ons weer te tonen. We gaan zeer snel even de omloop overlopen, maar die is niet echt moeilijk. Het is gewoon op en neer rijden. We zitten nu aan de overkant van de finish. Je gaat het een beetje herkennen zelfs als we door het tunneltje duiken van de echte aankomst in de Tour de France. Zo meteen gaan we links de bocht en dan duiken we de tunnel in. Ja, dat gaat nu gebeuren. En dan na de tunnel gaan we weer links. En dan zitten we al bijna in de laatste rechte lijn. Dan wachten we enkel nog op de S-bocht die eraan komt. Het is wel zo dat we aan de finishlijn niet gaan sprinten. De sprintbander die ligt nog een beetje verder op dezelfde kant. En die ligt ook op het gedeelte van het parcours dat lichtjes omhoog gaat. Meteen binnen 300-400 meter ziet u daar de S-bocht. Gaan we links-rechts. En dan ziet u de finish opduiken. We doen 6 ronden. Ongeveer 45 kilometer. En het zal snel gaan. Het lijkt makkelijk, omdat iedereen goed kan volgen. Maar zoals ik zeg, je moet niet onderschatten. Stefan die zit nu al met een hartslag richting 160. En we zijn nog maar 2,7 kilometer ver. Je ziet ook Michael Apers daar helemaal goed voor in. Ondertussen gaan we de finishlijn kruisen. Hier ziet u ook de ark al liggen. Dit is het lastigste stuk van heel de ronde.
Nu is het nog vlak, maar u ziet dat het omhoog gaat, net zoals in het echt. En het is daar dat de sprintbanden ligt. Timing wordt ook heel belangrijk. Heb ik er straks ook ondervonden, want je bent soms te snel weg. En dan is het maar volhouden. Een renner probeert het een beetje. Maar die gaan we nog wel terugzien eens dat de echte sprint op gang komt. Het vlaggetje hier gaat het beginnen stijgen een beetje. Ziet het? Rechts in het hoekje, 3% nu. Ziet ook de eerste power-ups. Maar u mag van mij aannemen dat die allemaal veel te vroeg komen. Ze zijn allemaal uitgewerkt tegen dat de sprint effectief op gang moet worden gebracht. Ze zijn allemaal aan het sprinten, maar de echte sprint moet nog altijd komen. Gaan we een beetje op. Ziet het? En het gaat daar nog altijd bergop. Hier komt een van onze jongens, Matthias de Roze. Die is dan toch redelijk goed getimed. Drie punten voor Matthias. 8 punten natuurlijk, derde plaats wil ik zeggen. En dat blijft ook eventjes nog lichtjes bergop gaan tot aan de ark. En dan ziet u het ook op de minimap, dan komt er echt wel een hele snake in het parcours en ook kleine gaatjes. Elke ronde is dat maar weer en soms worden die gaatjes dan groter. En als je hier die U-turn neemt en je bent er niet meer bij, dan kom je ook niet meer terug. Soms is het wel aan te raden van mee te sprinten, want dan kun je hier een beetje recupereren, terwijl achteraan ziet u zelf al een groep gelost. Die komen niet meer terug. Dat kan u van mij aannemen. Eens dat we hier de roundabout genomen hebben en naar rechts terug bergaf gaan, dan gaat die kloof enkel verdubbelen. Sommige renners al gelost. We gaan even achteruit. We zien Stefan en Gianni hier van voor. We gaan even zien of dat er jongens per ongeluk de slag gemist hebben. Hier eventjes kijken, je ziet het. Blijf hier eventjes op een gaatje. Als deze jongens rappen, dan kunnen ze misschien nog aansluiten. Maar dat zal niet zo super evident zijn. Ze zullen diep moeten tasten. Want het gaat hier bergaf. Michael Voets. Een Dutch Racing. Voorlopig geen van onze jongens. We zien Mathieu de Kok daar en Lionel Voetjas aan zitten. Achteraan in het groepje. Dus de jongens gaan het geluk nog hebben om toch nog terug te geraken, denk ik. Maar je ziet het, dat gaat niet van harte. En eigenlijk is dit het stuk waar je zou moeten recupereren. Michael Voets moet nu zelfs in de rode cijfers gaan. 8 watt per kilo. Mondjesmaat dichter, hij gaat het wel doen. Maar uiteindelijk is dat een pijl die je beter aan de overkant zou gebruiken. Dan zijn we hier nog bij een paar pro's, maar je ziet het gat met de kopgroep ginder, dus dat is helemaal voorbij. En dan hier nog Alex West zien we hier ook, van Canyon. Ook gedaan. Simon Welling, ook van Dutch Racing, denk ik. Ja, van BRT. We gaan terug naar voren, maar deze jongens is allemaal gedaan. En Mathieu is op deze moment onze laatste man in het pak. Ondertussen staat het beeld van Zwift zelf stil. Zien of dat opgelost geraakt. Bij ons is of dat bij Zwift zelf is. Leuk. Wij hebben gelukkig wel beeld. We kunnen nog goed volgen. We zijn terug waar we daar straks zijn gestart. Aan de overkant van de finish.
We gaan zo meteen weer het tunneltje induiken. Rasan works with Zwift full time and has for multiple years now, and so you've seen a lot of interesting things happen. But I think one of the most interesting is your friend Kate, and Kate runs the talent identification program for the Canyon SRAM team, and I'm sure you've watched that and thought it's quite impressive what she's done. Yeah, one thing with Zwift Academy, you know, when you get down to the 3 finalists on the men and women's side, honestly, all 3 of them are deserving of that spot, and unfortunately, only one can go from each side. So you just hope that we continue to create a platform for more and more people to get on on Zwift and be able to live out some of their dreams virtually or in the real world, wherever they may have it. But yeah, it's always so tight when you have those 3 finalists and have to pick one. I know those directors are just torn apart to have to pick just one. But so far, you know, it's worked out. Starting with Leah Thorvesen, I think that was a good example of what, you know, the world of Zwift can offer to someone who's just a regular person working a job or going to school and be able to compete on Zwift at a high level. It's pretty sweet. I completely agree. So when you look at a race like this today here, the depth and the quality of the elite men in the ZRL Premier League it's so high these days. I mean, you see Michael Knudsen here at the back of the group. He's one of the most talented riders that I've ever seen. Let's take a look at the ride-ons that the riders are getting. Michael is a former police officer. I was mentioning he now works with IDD kids and has a huge heart. I think is a great place to start. Stefan Kirkmeyer is no longer, Rasan, a human being. That's a brand. En ondertussen zien we daar de finish opduiken en hebben we een ronde achter de rug. Weg naar de tweede tussensprint. Altijd hopen dat je een goede power-up krijgt als je aan de finishlijn passeert. Die dan kan inzetten aan de sprint hierboven. Je ziet, voorlopig is het een bolletje, maar dat gaat weer een lange stretch worden na de sprint. En ook dan zullen er weer een paar jongens in moeilijkheden komen. Zo zal dat elke ronde gaan. Je ziet al veel power-ups die gebruikt worden. Zoals gezegd, dat is toch wel veel te vroeg. Je is soms sterker als jezelf. Je ziet al die andere power-ups gaan en dan denk je van ik zet hem ook maar in. Uiteindelijk zijn de meeste power-ups zoals de Aero en de Feather maar 15 seconden. Een van onze jongens. Michael Apers. Maar ik denk dat wordt een hele lange sprint. Heel moeilijk worden denk ik van zover. Het zou pas hier ongeveer moeten zijn dat je echt moet starten. Zien er nog een van onze jongens naar voren schieten. Dat is Stefan. Weer hem te volgen. Ja, derde plaats. Goed, dat is 2 maal derde. 2 puntjes. We gaan even kijken als Zwift de tussensprint laat zien. Je kunt zien dat Stefan in de Zwift wel zijn originele kit draagt.
Ook nog iets dat moet in orde gebracht worden tegen de volgende ZRL in de winter. Even afwachten naar de tussenstand, maar ik denk dat we redelijk goed voor staan. Stefan 8 punten. Even wachten op de uitslag per team. Maar in ieder geval, als we elke sprint een jongen daar in de top 5 kunnen plaatsen, dan is dat prima. Wederom ziet u de scheurtjes, weer een groepje gelost. Dan onze jongens om te zien dat ze niet laten vangen en toch altijd mee in de hoofdmacht blijven. Sowieso Michael daarvoor in. Dat is goed. Dit is allemaal gedaan. Een beetje opschuiven. Allemaal gelost, jongens. Turksma ook gelost. Zitten we achterin bij Michael. Voilà. En we krijgen daar de uitslag in de uitsnijding. We staan momenteel eerste met 1 punt voorsprong op Kiermerg en 2 op Enshort. Dat is zeker goed. Volhouden, jongens. En nog maar eens, we laten toch weer zien dat we hier zeker thuis horen. Hopelijk halen ze ons straks weer niet uit de uitslag. En trapt Stefan ook zijn rollen niet stuk vandaag. Al 2 maal overkomen. Zitten bij Michael. Dit zou het stuk moeten zijn waar je zou moeten recupereren, maar je ziet met een hartslag van 167 is er van recuperatie niet veel sprake. Maar we zijn nog allemaal mee. Dat is mooi. Ongeveer nog een 70 man. 113. En aan de overkant van de finish. Kijkje nemen bij Matthias. Daar goed. Verwacht Matthias vooral ook in de eindsprint. Hopelijk zien we dan daar ook Gianni komen. Qua pure power output hoogste waarde heeft bij ons. Dus checken dat hij er ook nog bij zit. Nu niet gezien. Trapt momenteel 4,5 watt, dus ik vermoed van wel, ja. Er inderdaad nog goed mee bij. Goed voorin. Ik denk dat Shani zich vooral zoveel mogelijk zal sparen voor effectief die eindsprint. 50 punten daar. Toch wel ook belangrijk. Je weet dat je met elke tussensprint maar 10 punten pakt. Je mag ze natuurlijk niet laten liggen, maar daar is dan eigenlijk heel belangrijk om een goede communicatie. Als we dan 2 jongens in de top 10 kunnen plaatsen aan de eindmeet, denk ik dat we vandaag heel dicht kunnen zijn. Zolang we onderweg maar af en toe ook die puntjes meenemen. Maar momenteel dus 16 punten en leider in het klassement. We gaan zien wie dat voor de volgende meedoet. Dat we niet laatste gaan worden vandaag, dat is al lang duidelijk. We duiken hier links weer de tunnel in.
a partner there who's riding with on the ropes, and he saw him hurting, and boom, he hit out, and yeah, it's always awesome to see the smaller team and the underdog team to get a big victory. I couldn't agree more, and I think we saw that pretty much universally from the cycling community yesterday. Is a guy who 4 months ago didn't even have a pro contract ends up winning a stage at the Giro yesterday. That gives me goosebumps. Again, that's why we do this. And it's this is so much more than an exercise contest. There's a guy though, Matt Usborne, that I would not want to have an exercise contest with. Look at the heart rate there, incredibly low, as he's making a lot of watts. Matt is up in Vancouver. I don't know if you've ever spent, Gastown Grand Prix goes right by his condo there in Vancouver. Nice. Yeah, and one of the best criteriums in North America, without any doubt. Absolutely. And Matt has been, well, he came back from a vein issue. I'm not going to say deep vein thrombosis, but he had an issue a few months ago that a little bit scary. And to see him back, and then he also, like Thomas Thrall, had a very impressive late race breakaway that didn't end up netting a win, but it netted us, it net him a lot of TV time and picked up quite a few fans. Dus ze komen weer aan de finish voorbij. Weg naar de derde sprint. Nu misschien ook al opgevallen dat in de uitzending de Zwift-uitzending iets langzamer is. Normaal scheelt ongeveer 15 secondjes met die van ons. Met andere woorden, u kan daar de rerun kijken. Dus toch weer power-ups gaan. Gaan de jongens zijn niet gaan meedoen. Kan die ook een power-up gebruiken? Dat is dan misschien beter net voor de finish gedaan, zonder dat hij een nieuwe kreeg. Ik denk dat dit zowat de slechtste power-up is die je kan hebben, de drafting power-up. Dus als je sowieso in de draft al zit, heb je er niet veel aan. Het is ook belangrijk van goed te gokken en te zien dat je voor de finish straks de juiste power-up hebt. We gaan er weer aan beginnen. De jongens beginnen er vroeg aan. Het zijn bijna 1 minuut inspanningen in plaats van een echte sprint. Dus Matthias volgen. Opschuiven. Makkelijker zien wie dat er helemaal voorin gaat meedoen. Vooruit. Hier zijn we. Het is weer Stefan die aan het meedoen is. En die hem ook gaat pakken, zo te zien. Dan gaan we enkel onze leiding verstevigen. Ja, Stefan eerste plaats. Niet meteen een tweede jongen, maar dat hoeft ook niet. Prima. Even afwachten nu. 10 punten voor Stefan. ...26. Er 2 jongens van Kierberg pakken samen 12. Uiteindelijk komen we naar de tweede plaats. We geen tweede man hadden. 1 punt Kierberg. Wacht er nog. We gaan het zien. Correct. 1 puntje achter. 27, 26. Maar uiteindelijk wel al een grote voorsprong op Canyon. Maar dat zegt nog niks. Finish zal daar heel belangrijk zijn in ieder geval. Want dat scheelt heel veel punten. Maar we zitten in ieder geval op het juiste spoor momenteel. Dat is perfect. En we zijn nog allemaal mee. En ondertussen zijn er weer enkele jongens af.
Stefan is wel iemand die dat kan. Heel snel recupereren en weer meedoen. Gianni nog altijd heel goed voorin, dus die doet zijn job perfect. Die zetten we straks in ronde 6. I was like, he's too far back. It's 500 meters to go. He's too far back. And we're already going, I don't know, 50 Ks an hour. And I popped out to sprint around him, and I ended up fourth. And honestly, I thought I had a chance to win if I would have just been patient. And just so because the speeds were so high versus the speeds in the U.S., and I wasn't used to it, experience got the best of me there. And so I think it's the same thing, just being patient. And this sprint kind of goes down, and then it starts to dip up. So naturally, the front group is going to slow up as the back group is coming towards you. So it's kind of a tricky sprint. You got to surf the wattage wave, I've always said, right? I mean, just find that surge in the group. It's interesting, Rasan, because there's a sprinter like yourself. Well, I mean, I would say you're multi-dimensional as far as having the snap and the high-end speed. But in Zwift e-racing, that high-end speed is the name of the game. Having that snap, so let's compare Pataki to Cavendish. Cavendish can go from 35K an hour to 60K an hour faster than any human being I've ever seen. But he can't hold 63K an hour for as long as Pataki. So Bird would love to show me what it's like to hold 600 watts per kilo for the rest of this race, as he's got a serious attack going here. Gumbel and Bird rolling away now. They've got 6 seconds. Almost Rasan. 6 seconds. Yeah, this is real. 6 seconds in Zwift is a real deal. The group is going to have to get organized. I think you will see someone like Freddie Ovett try to go across to this or bring it back. But yeah, if they don't take this seriously, the gap it's already going up almost 7 seconds now. So, the top 5 guys are at 7 seconds. After that, they're almost down to 8 seconds. So this is going to get dicey if they don't get going. Yeah, hey, Rasan, you just really triggered something in my mind here. Freddie Ovett has been incredibly quiet today. He's been sitting back in the group. Yeah. Should we be worried? I honestly am thinking that this last lap, we won't see a sprint if Freddie Ovett has his way. It'll be old school fury. I have a feeling that we're going to be in for maybe the greatest chase back, and it might not be successful in the history of the ZRL out here today. I was talking about that with the women's race, where sometimes when they say, this is a course that doesn't suit rider X at all, that's the day, just like we were talking about with Taco at the Giro. Absolutely. When they doubt you, that's when they give you that little bit of leash, right? And that's sometimes all that a motivated rider, and let's be honest, you have to want to prove something to the world to be successful in bike racing. It's not just because it's fun to do. You want to make your statement. Oh yeah, you definitely got to have a chip on your shoulder. And right now, it looks like Bird has a chip on his shoulder. And honestly, if you look at the field, I think everyone's kind of looking around at each other, trying to say, hey, who's going to chase? Who's going to chase? And the longer they look at each other to figure out who's going to chase, the bigger that gap gets. So this last lap, like you said, can be very interesting. There may not be a sprint, but if they keep playing around, the front 2 will get the sprint points, and they will continue to roll off the front. As you can see now, it's up to 8 seconds. The teams really don't cooperate in esports as far as Rasan, 3 teams saying, okay, let's put 2 riders on the front and chase this back. It's every team for themselves. They don't have the ability to communicate inter-team for the most part, which is really one of the biggest differences between esports racing and in real life racing. Is you can form an alliance on the road by looking over at a guy and saying, hey, you guys put in 2 guys, we'll put in 2 guys, we can chase this back. As long as everybody's doing what they say, this will all work out. But you can't do that. You can't lean over to another team and say, let's talk strategy for a second, which makes things that much crazier out here. Yeah, you're absolutely right, Dave. And I also think that there's some positives, though. You can learn a lot from racing esports because you don't have that open line of communication. So you're focusing more on body language, but like, what are the avatars doing? Are they En we
Ondertussen zien we de finish weer opduiken. Dat betekent dat we overal af weg zijn. We terug op weg naar een volgende sprint. Dan is het te hopen dat we weer een jongen goed vriend posteren. Er zijn 2 jongens voorop. Ongeveer 6 seconden als ik het goed heb. Dan even kijken. 11 seconden. In de verte ziet u de sprint. In de verte ziet u het peloton. Ziet het nu wel dichter komen, 9 seconden, maar deze 2 jongens zijn niet zo heel ver meer van de sprintbanner. Tot terug op. Tot de cijfers komen eraan. Veel lapers zien we meedoen. Goed. 7 seconden, ziet nog altijd heel goed daarvoor in. Ze zijn er nog niet, 6 seconden. Nog. Scherp worden. Blauwe Michael. Technisch moet de sprint nu nog beginnen. Ja, hier begint hij dus eigenlijk aan die groene streep. Daar is timing belangrijk. Hop, probeer nog top 10. Dat gaat net niet meer lukken. Nee, stil. Geen punten voor onze jongens. Wel belangrijk nu voor te zien dat dat groepje niet wegrijdt. Matthias schuift door het beeld. Je daar ook door het beeld. Zien we ons andere jongen, Shani door het beeld. Han door het beeld. En we zijn nog allemaal mee. En het zo langzaamaan weer samen. Michael moet nu even zien dat hij hier niet moet lossen. Mee terug in de slipstream. Laatste man, want achter hem is er een gaatje, je ziet het. De jongen moet lossen, de Amerikaan. Oké. Ik ga al goed terug. 65 man ongeveer nog. 66. We zitten nog met heel onze ploeg mee. Ondertussen staan we derde. Maar zoals gezegd, dat is nog niet zo heel belangrijk. Die eindsprint, die gaat wel belangrijk zijn. Natuurlijk iets beter geweest als we toch van puntjes gepakt hadden, maar ja. Jongens kunnen maar hun best doen. Interesting to see this split, to tell you the truth. I did not anticipate this, Rasan. I thought we'd see a really large group. That's still a decent-sized group. But if Michael Knudsen is in a second group at 20 seconds back, you can write me down as stunned. Knudsen is coming back from an illness. He was out for 2 weeks, missing the last 2 rounds. So he was either going to come in incredibly rested and fresh or a little undercooked. Well, let's wish him a speedy recovery, but I think it's one of those things where the group is just kind of cruising along and you think you're going to be okay hanging out in the back, and then next thing you know, you look up and there's a split, and you know in Zwift racing, a small split could be a huge split. And, you know, I say that by saying like 5 seconds could really feel like 20 seconds. So that's one of those things. You just got to always stay engaged. You can't take any time off when you're doing these Zwift races, especially on a course like today. There's just no time for that. Yeah, you know, Rasan, the word is relentless. When I think in real life racing, even in criteriums, that you sound,
you have a feeling that there's an ebb and a flow where that front group will push hard and then they'll back off for a little bit when it gets tactical. It never really happens that much in esports, does it? Like, they keep pressing. And if the riders on the front decide they don't want to go that hard, someone else always sees. It's like a sled dog team. There's always another dog ready to run hard, right? Yeah, absolutely. That's a good analogy. And that's what makes bike racing, right? You think you're gonna have an easy day, or you think you're gonna get 30 seconds off to recover, or a minute off, and next thing you know, someone's hitting up over the top because someone's always better than you. So that makes it fun. So our producer, who I absolutely love, Naomi, just does an awesome job. She is getting excited every time Bird attacks. I tell you what, Bruce Bird, you've made at least one new fan out here today. Well, count me as a long-time fan. So, Rasan, these are the kind of riders that you love, right? The guys that just are relentless, attacking over and over again. But I'm going to guess in your world, maybe these were the guys that drove you crazy, right? You had to keep asking your teammates to chase them back for you. Yeah, it all depends. If it was someone like, I had to race with guys like Hank Vogels and these big powerhouse riders, and sometimes if you let those guys like the McCormicks get off the front, you're not going to see them again. But oftentimes, you have those guys go off the front and they're not going to make it, so it just makes life easier for me that I can sit back and don't worry about it. Yeah, look at this monster. I mean, throwing down over 6 watts per kilo. They're dropping down a little bit right now, but boy, Bruce Bird knows how to suffer, no question. Again, this Canadian rider has been quite an animator, brings tremendous spirit to the ZRL. We have really come to enjoy riders like Bruce, and well, he's getting his draft team out there. There's no doubt that 95 kilo is what he weighs. So it is incredibly rare that you could see an athlete of that stature have this kind of performance. Bruce Bird, you are my hero. That's right. This is the kind of ride for the big guys of Zwift. He's inspiring the world of big guys on Zwift. Seriously, exactly. There's plenty of them, and we want you to be on the platform and race. He's showing you what's up right now, so you can definitely do it. Well, and speaking of that, Rasan, while we have just a moment with Bruce Bird on Team Draft attacking for the 50th time in this race, if you want to see if you've got what Bruce Bird has in him, well, we would love to get you out racing. You can, Season 4 has yet to be announced, but there's always racing going on. We have our Zwift community races that happen. Literally every 3 minutes, there's another race starting somewhere around the world. So if you'd like to give this a try, please don't be shy. Jump out there. You'll have an absolute blast. We all, Rasan, have to start somewhere. We're not going to start on the top step of the national championship podium. But one thing I'll guarantee you, speaking from personal experience, is once you get those first few rides done, you start building up some momentum. Next thing you know, you're part of the Zwift community. We would love to have you. 12-second gap, Rasan. So you used a magic number earlier of 25 seconds. If he had 25 seconds at a lap to go, I don't know, even that might not be enough because there is no real number that you can say. But I would put him in with a shot, that's for sure. Yeah, and, we saw it on the last lap when he was off the front. They can bring back. Ondertussen is dezelfde Bruce Bird van daar straks nogmaals in de aanval getrokken. Achter hem tweede jongen. We zijn weer op weg naar de sprint en dat is dan de voorlaatste keer. Twee Canadezen die weg zijn. Kijken of dat de timing nu iets beter is bij onze jongens. Niet te vroeg, jongen. De drang is vaak groot om snel te beginnen sprinten, maar het is nog ver. Niet onderschatten.
Stefan die is aan het opschuiven. Even wachten, Stefan. Ja, nu is wel een goede moment misschien. We zien ook Mathieu de Kok daar goed voor in. Stefan die zet nu zijn power op. Dat is misschien wel een betere timing nu. We zo mee in de punten zo te zien. Hup, ja. Klein beetje geluk. Mathieu ook nog. Niet vergeten dat er nog 2 jongens een beetje voorop waren. Dat Stefan misschien nog net 9e of 10e zal zijn. Afwachten. Krijgen we het? Nee, blijkbaar zelf niet. Dan hebben we slecht gekeken. 1 punten. We gaan daar ergens op plaats 4 of 5 blijven staan. Wacht even af. Aankomen. Hier de plek. Altijd goed. Momenteel heb ik Matthias nog niet te veel gezien en ook Shani niet, dus vind ik oké. Nog 1 ronde te gaan zo meteen. De 2 jongens in die top 10 kunnen posteren, dan gaan de punten snel omhoog. Als de eerste renner aan de finish krijgt 50 punten. Je ziet dat de eerste ploeg nu 36 heeft, dus die sprint genoeg voor te winnen. Als die ploeg moest geen punten pakken bij wijze van spreken. Het heeft wel grote impact. Ik heb Gianni nog altijd niet echt gezien en ook Matthias niet te veel, dus dat is goed. Energie sparen. Nu een beetje gokken, zien dat je nu stilaan begint te denken over de juiste power-up en die dan helemaal sparen tot aan de finish. En niet met de drafting power-up komt te zitten. En we zijn nog altijd allemaal mee. Checken. Ja, 5 man mee. Dat is ook goed voor de punten. Kijken hoeveel jongens dat er nog samen zijn. Serieuze massasprint worden. De laatste van de peloton, 66. Voorin zijn er weer wat jongens die er proberen vandoor te gaan. Dat is ook een tactiek natuurlijk. Anderzijds moet je wel een halve ronde knallen voor de punten. Maar als je geen sprint hebt, dan moet je het zo wel proberen. We gaan eens eventjes checken. Canadezen zijn vandaag wel in hun nopjes. Het peloton gaat niet laten begaan. Amerikaan die een beetje doortrekt. Canadees die naartoe gaat. Ondertussen gaan we ook al wat
gelosten oprapen. De zon is niet echt ver. 2 secondjes. We duiken hier de tunnel binnen. Have an impact today. So let's hope that happens. I like I said, I'd love to see the underdog reach the top step. A bee showing up without a stinger is like showing up at a gunfight without a... Well, you know what they say. So I Dave. think they've got they it. say used to bees don't make no honey. Well, who's going to make honey today out here? 8K to go. So there is a lapped rider that we're looking at here. The World Elite Zwift rider is a lap down, just to remember that, as Harvard Zeldnis is a former winner, a previous winner in the ZRL in this group. I would take Jaden with me on any breakaway attempt. The guy is just a massive engine, but it looks like we're going to reshuffle here. Ryan Rudderham on the front, Holtham, Usborn, Jaeger, Zeldnis, Mel, Berg. Okay. It's the usual suspects up here, and they are drilling it right now, Rasan. Yeah, I've ridden with Jaeger in real life, and he's definitely a force to be reckoned with. So if his power is equivalent to other riders in the group right now, it's a lot of horsepower out there. And we're getting down to the end, almost going into our... Meteen gaan we de laatste ronde aanvatten. Nu wordt het eventjes uitkijken. Vooral zien dat er geen gaatjes vallen aan de sprint en dat je mee bent boven. Wordt weer een beetje versneld voorin. Met nog een halve ronde te gaan, zou ik toch niet te hard mee meedoen. Alleen zien dat je erbij blijft. Hopelijk ook zien dat je de goede power-up hebt. Eventueel deze nog weggooien om aan de sprintbaan er een nieuwe te krijgen. En als je de goede hebt, misschien proberen zonder power-up boven te geraken mee. En die goede te houden voor de finish. Allemaal tactische plannetjes die je moet uitdokteren. We gaan het zien, maar we zijn wel nog mee. De jongens gaan sowieso aan de finish met 5 keren punten hebben. Maar het zijn de top 5 à top 10 plaatsen die de meeste hebben, dus daar moeten we voor gaan. Wordt al wat gesprint. Ja, ik zie ook Mathieu gaan. Dat zijn ook de jongens die dat we dan verwachten. Mathieu die normaal gezien in de echte sprint waarschijnlijk minder kans maakt, die dan toch nog hier probeert iets te sprokkelen. Nu toe lukt dat, maar hij moet nu mee doorzetten nog. 9e plaats. Dicht lijkt hij nog net binnen de top 10 te vallen. En nu wordt het spannend. Ik zie wel dat iedereen er nog allemaal aanhangt, ook al is het lang en uitgerokken. Even zien naar de punten. Maar we denken dat Mathieu 9e was. Wij zijn boven, roundabout. Alles gaat een beetje als een harmonica weer in elkaar komen. Kijk, even punten. In de plaats, met een puntje.
nu gaat alles afhangen van die finish. Daar kijken we toch wel naar uit. Matthias en Gianni. Kijken waar Gianni zit. Bij blijven. Hopelijk heeft hij zijn dag. Ook Matthias. Stefan, die hebben we ook niet meer gezien, die laatste sprint. Dus ik verwacht die ook nog wel. Als we daar 3 mannen kort voorin kunnen zetten, dan zit het er nog in, denk ik. Ik denk dat we nog altijd 4e zullen staan, of 5e. Eventjes wachten. Nu gaan ze niemand meer laten rijden natuurlijk. Hier gaan we de stand zien. 5e plek, 27 punten. Met een goede collectieve uitslag aan de finish. Wiepen we zomaar naar de 2e plaats als we willen. Misschien zelfs naar de 1e. 40. Zoals gezegd, het gaat snel. Word je 1 en 2 heb je direct 95 punten. We hebben zeker de jongens voor top 5 te rijden. Stefan heeft hier al eens magistraal gewonnen in de Beneliga afgelopen winter. Impressionant om te zien. Aan de finish kruisen. Een halve ronde. Ik geloof erin. Goeie 3 kilometer. En ook de jongens als Mathieu nog altijd goed mee. Ook al sprint je dan niet voor een top 5 waarschijnlijk. Elk punt is welkom, dus gewoon meedoen. Heel belangrijk om te zien dat er geen kijk, want we zien daar weer een lichte aanval. Dat is waarschijnlijk weer die Bruce Bird voor de 3e keer. Mag je nu niet meer toelaten. Ja, nog jongens die volgen, dat is goed. Stefan zit er helemaal voor in, maar die wacht af, dat is ook goed. Weer de andere uit, ja, we zien Davies het gat dichtrijden. Zo komt het peloton terug. Wordt wel eventjes spannend. Zo te zien gaan we naar een Royal Sprint. 2,4 kilometer. Meteen duiken we de tunnel in. En dan mag je ervan op aangaan dat het daar na de tunnel al een beetje gaat beginnen. Daar mag je al niet meer lanterfanteren, maar dan moet je echt wel al meedoen. Niet echt die laatste sprint, maar je moet toch wel een dikke minuut poweren. Mag je niet laten afzakken, je moet daar goed voor in blijven. Maar je ziet, het groepje is ook niet zo super groot meer. Spannend. We zijn eens benieuwd. Momenteel nog altijd alles onder controle, al onze jongens goed mee. Gaan we aan de 1 kilometer. En die nu toch wel redelijk achterin. Niet altijd slecht te zijn. Als je wat vroeger aanzet, heb je de draft van de groep. Kom op jongens. Sprint or die.
Ook Michael kan dat wel, alleen gaat hij iets beter moeten timen als hij dat er straks deed aan de sprint, maar de sprint is toch wel duidelijker hier als de sprint onderweg. Nu gaan we het zien. Dan gaan we toch naar rechts zometeen. Jani nog altijd van achter. We gaan mee zijn watts volgen linksboven. Die gaan nu moeten naar boven gaan. U ziet het, trekt naar die 1000 watt, 1100 watt, 1200 watt. 1246 watt. Aanhouden. Hij schuift op. Het is nog een lange weg, maar we zijn er nu toch bijna. Het wordt moeilijk. Ik moet even afwachten. Ja, we zien Stefan iets achter Gianni. Moeten we kijken. Ja, ik zie daar Matthias. Die zat er denk ik nog voor, dus dat is goed. Even afwachten op de officiële uitslag. Even kijken daar pakken ze de voorste jongens. Dan kunnen we zien waar Matthias zit. Daar duikt Matthias in de top 10. 9. 6. 5 zo te zien. Tenzij het net na de finish was. Afwachten. Zou super goed zijn. Top 5. Derde plek. Top. En eens kijken of we nog jongens tegenkomen van ons. Ziet het, 35 punten. Mooi. Naar podium. Matthias waarschijnlijk ook een van de jongste deelnemers in het hele deelnemersveld met zijn 18. Wel mooi. Ja, niet op de 19e plek, 12 punten. Schat ik dat samen 20. Als we zover gaan. Verder inderdaad, 26e. 5 puntjes. Ze tellen allemaal wel op. We wachten nog even op de totale uitslag per ploeg. Dat zal wel degelijk sowieso top 5 zijn. 10. Toch met de ploeg op het podium geraakt zijn. Ja, we gaan het zien. Even benieuwd. Alsjeblieft, bam! 79 punten, PZR nummer 1. Als we het nu niet afpakken, dan hebben we onze eerste overwinning beet in wedstrijd 6. We gaan eventjes naar de commentatoren. Yeah, a pat on the back. Next, Esport, another community team, Rasan, in second today. In short, presented by Pedal Power and tied, actually. It was based on the Duffy getting the better placing there that they get the extra point for second versus third. Canyon Esports in fourth. Movistar tied in fourth as well there with 68 points now. And this is the season, today, that we're looking at with the points. It's Ceres, the Pros Closet, S Esports in seventh. Kirkmeyer E-Racing, 8th today. Plus Esports in 9th. And then the World Leagues round out our top 10. We'll go to page 2. Take a look at 11th place. Have to catch your breath after a finish like that. Freddie Ovitz points help move Legion up into 11th. Legion of Los Angeles. Restart Racing for 12th. Zwift Warriors. Fantastische uitslag. Onze eerste overwinning. Moet het maar doen. Komende uit de community.
nogmaals getoond dat dit toch echt wel onze plek is. We wachten nog heel eventjes af of dat we ook een totale stand gaan zien, maar denk ik nog niet vandaag. In ieder geval hebben we getoond dat we het hoofd niet laten hangen, ondanks de tegenslagen van de afgelopen weken. Nee, we gaan nog een keer de sprint herbekijken. We gaan het voorlopig hierbij laten. In ieder geval met deze overwinning gaan we onze derde plaats in de algemene rangschikking zeker vasthouden. Dan komen we weer een beetje dichter tegen 1 en 2. Top 5 is voor ons perfect met nog 2 wedstrijden te gaan. Volgende week ploegentijdrit. Daarna trekken we naar Londen. Ook Lennart zal weer van de partij zijn. Lennart die zat in Afrika afgelopen week, waar hij ook de pannen van het dak reed met onder meer de Com jersey en de Sprinter jersey. Jawel, je hoort het goed, de Sprinter jersey. Die gaan we weer verwelkomen volgende week. En ik denk dat hij zeker nu de smaak te pakken heeft als hij ziet wat de jongens gepresteerd hebben vandaag. Dank jullie allemaal voor het kijken en ik hoop jullie volgende week weer terug te zien. Zal dat misschien niet met een live zijn, maar u kan sowieso de uitzending van Zwift volgen. En dan gaan we... Ja, hier zien we toch nog de uitslag net op het einde. Ziet opgeschoven naar de tweede plaats. Knap, op 10 punten van Canyon. Eventjes een foto pakken. Zelfs bij Zwift zijn ze onder de indruk, hoor ik. En wij met hen. Ik dank jullie nogmaals voor het kijken en ik zie jullie graag terug een volgende keer. Bye bye.